Een nieuw verschijnsel op Oerol, de gidsroute. Er is iemand die de prottig verstaan had van Oerol. Die neemt een dag lang een groepje publiek onder de vleugels. En in dit geval is dat Jijke Stierstra. Het doel is dat wij een groep mensen meenemen langs verschillende voorstellingen. En hun na laten denken en misschien ook op een andere manier laten kijken naar de voorstellingen. Doordat je met een groep er naartoe gaat en onderweg ook dingen beleeft. Dan ben je sneu meisje of zo? Nee hoor, nee helemaal niet. Nee, juist niet. Nee. En want waarom had dat in een groep eigenlijk staan? Nou, omdat het leuk is in een groep, dat dan ik verschillende ervaringen delen kan. En wij zijn dan van het eiland en dat is op die manier ik het eiland ken. En dat dan op die manier de twee dingen wat bij elkaar komen. Ja. En wat voor typisch eilander dingen, ja, jutters beter hebben wel eens jongen, loeken je hem er dan niet? Nou, wat mooiere plakjes, onderwijzers op een fiets zitten, dat is dus een verhaal over het eiland vertellen kanst. De route die wij uitzocht hebben is ik wil dat het over het hele eiland. We gaan van de bedoeling wie van het water naar het strand en van de bosplaat naar het mooi west. En wat vind je hem daarvan? Leuk, ze zijn allemaal weer anders, dus het is allemaal weer een andere beleving. Dus dit is een ervaringsroute, er is ook een filosofische route en er zijn allemaal verschillende routes. Dit is de bioloog Nico Tinbergen. In 1947 voerde hij hier zijn belangrijkste onderzoek uit. Hiervoor ontving hij in 1973 de Nobelprijs voor de fysiologie of geneeskunde. Voor het onderzoek naar het gedrag van dieren. In het bijzonder hoe jonge zilvermeeuwen gefixeerd raken op hun moeder. Hoe deze fixatie voortkomt uit prikkels in combinatie met instinct. Prikkel en instinct. En hoe dit gedrag ook in de mens verankerd ligt. Een extreme vorm van deze prikkel noemde hij de supernormale prikkel. Als gast van Oerol komt op deze manier, ik is op een plakje zoals dit, West-Oost net komen koers, dat maakt het dan niet leuk. Ja. En voor u vind ik het dan wel leuk dat je samen een groep op stap binnen, net rooie ik weer eens, omdat je wat langer met elkaar op stap binnen, dan deel je wat langer de ervaringen. Als kies naar een voorstelling en als juist één keer in en zes even, maar nu zullen wij dus 4 voorstellingen maar dezelfde groep meesken. En dan leer je mensen even wat beter kennen. Ja, dan stilt een soort binding uit. Ja. Dan bent je wel vaker actief geweest met Oerol, maar dan net in het programma, maar de massagesalon en de prairie. Hoe is dit nou om nou in het reguliere programma te zitten? Ja, weer oors, maar ik wil weer, ik vind het eigenlijk wel weer heel leuk. Om weer op een hele andere manier, toch weer voor Oerol dwaande te wezen. Ja. Dat zullen we vaker kennen. Dat mag absoluut nog wel eens vaker, ja. En omdat ik wel. Jazeker, ja. Hij ziet niet het onbedwingbare lekkere wat ik heb. En ik doe zo mijn best. Ik maak me mooi. We zijn nu net bij de voorstelling Kauwbijen bij Nacht geweest. De meeuw van Tinbergen. En ik was eigenlijk heel benieuwd hoe jullie ervaring daarvan is geweest. Mannelijke meeuw, die vond ik erg goed. Ik kon er niks aan doen, die man deed het zo fantastisch. En daar ging mijn verbeelding wel mee aan de haal. Daar kon ik wel iets mee, ja. Ik vond dat het theatraal niet goed zijn best uitgewerkt. Ik vond het geluid heel slecht te verstaan. Ik vond het echt slecht te verstaan. Ik vond de informatie, die kwam echt niet over. Ik vond het een beetje kinderachtig, vond ik het uitgewerkt. Een beetje gênant. Nee, ik vond het gewoon echt niks. Echt niks.